De beeldhouwer van Mantrum maakt beelden van stiel, steen en hout. Want zijn dingen weer op zoek naar een locatie voor een permanente tentoonstelling van zijn werk. Voor hem wie het belangrijk dat de collectie bij elkaar blijft. Zo zei er krek voor zijn dingen. En ik zeg niet, ik heb dat beeld gemaakt. Dat hoor je me nooit zeggen. Ik zeg altijd, dat beeld is via mij ontstaan. Maar ik heb het niet gemaakt, want die grondgedachte was nooit voor mij. Die kwam altijd van de baas, van boven. En daarom kan ik het ook niet opbrengen om beelden nu uit deze collectie te verkopen. Want het hoort bij elkaar. De stichting Brood had het beheer over zijn collectie en kwam als vanzelfs op de locatie Lauwersmarktgebied voor deze tentoonstelling. Elke dag als ik weer terugrijd van Mantrum naar mijn huis, kwam ik door het Lauwersmeergebied en toen had hij het er ook over van blijf je bij de collectie als straks alles geregeld is. Kon Hein dat zelf niet? Nee, Hein was aan het beeldhouden. Daar had hij alleen maar tijd voor. Nou, hij wist wel iets van, ja. Maar ik denk niet dat hij heeft kunnen fantaseren dat het zo groot zou worden aangepakt. Nee, ik denk dat dat toch een verrassing voor hem zou zijn. Er zijn 80 van zijn werken deelzet in het natuurgebied, ook op binnenlocaties. De beelden bleven 3 jaar lang staan. Stichting Brood is nog op zoek naar een locatie voor die permanente tentoonstelling.